belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren bekendgemaakt dat er al meer dan 2,7 miljoen gulden in beslag is genomen in het zogenaamde Themis-onderzoek. Het is een onderzoek naar de kopstukken van de Curaçaose NLS. Dat is de bende No Limit Soldiers. 8 mensen zijn in totaal al opgepakt. Er waren arrestaties in Dubai en in Londen en vorige week vrijdag zijn er een man en een vrouw op Curaçao opgepakt. Volgens het Openbaar Ministerie is het onderzoek nog niet afgerond en worden meer arrestaties niet uitgesloten. De politie vraagt aandacht voor een opmerkelijke zaak. Afgelopen zondag is een 17-jarig meisje uit het huis van haar moeder meegenomen door 2 mannen. Die gebruikten daarbij een vuurwapen. Het gaat om de 17-jarige Suzette Perez Martinez, geboren in Colombia. Ze zit vast in jeugdinstelling JJIC, maar had zondag toestemming om naar haar moeder te gaan. Daar doken opeens 2 mannen op en onder bedreiging van een vuurwapen en tegen de wil van het meisje namen ze haar mee. De moeder heeft daarna niks meer van Suzette gehoord. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento como ta kumini abo. Een tripartiet overleg tussen de minister-presidenten van Curaçao, Aruba en Sint Maarten was gisteren een succes. Dat zegt de Curaçaose minister-president Gilmar Pik-Pisas. Hij overlegde met de Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes en de minister-president van Sint Maarten, Silveria Jacobs. Volgens Pisas overleggen ze normaal vooral via WhatsApp, maar deze keer was het goed om met elkaar te praten en om tafel te zitten, aldus de Curaçaose minister-president. Een van de belangrijkste punten tijdens het tripartiet overleg tussen Curaçao, Aruba en Sint Maarten betreft de zogenaamde COHO-gelden. Nederland is bereid 1,4 miljard gulden beschikbaar te stellen via het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. Minister-president Gilmar Pik-Pisas van Curaçao stelde dat het belangrijk is om te kijken hoe dat geld gaat worden verdeeld tussen de 3 verschillende landen. Volgens hem is er tijdens het tripartiet overleg al over gesproken, maar moet het nog verder worden uitgewerkt, ook in overleg met Nederland. Tijdens een verkeerscontrole op Bandabouw vond gisteren een opmerkelijk incident plaats. Op het moment dat een chauffeur van een truck kwam aanrijden en de verkeerscontrole zag, parkeerde hij aan de zijkant van de weg en liet die 2 inzittenden uitstappen. Een man en een vrouw renden weg. Beide zijn door de politie achterhaald en beide bleken niet over de juiste verblijfspapieren te beschikken.
Vertegenwoordigers van Uni Oil Corporation Santa Fe zijn bereid om op korte termijn met de Curaçaose overheid en vertegenwoordigers van de RDK om tafel te gaan zitten over de overname van de raffinaderij op Curaçao. Uni Oil is al langere tijd geïnteresseerd in de overname, maar de afgelopen periode werd exclusief gesproken met Cork BV. Nu die exclusieve gesprekken van tafel zijn, wil Uni Oil zo snel mogelijk om tafel gaan zitten om te kijken wat er mogelijk is. Op dit moment zijn er maar 7 coronapatiënten in het ziekenhuis. 2 daarvan liggen op de intensive care. Het aantal is lange tijd niet zo laag geweest. Wel werd gisteren bekend dat er gisteren 8 nieuwe besmettingen zijn geregistreerd. Allemaal gaat het om zogenaamde geïmporteerde gevallen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.